De interieurrealisten zien het als een grote uitdaging om samen met hun interieurarchitect van elke opdracht een bijzonder project te maken. En namens de interieurrealisten zitten hier aan tafel Erwin van Dijk en Cindy in het Zand. Welkom. Dankjewel. Ja, het zijn er twee, maar het zijn er volgens mij meer, toch? Want wie zijn de interieurrealisten nog meer dan? Zeg maar. Zal ik vertellen? Ja. Nou, de interieurrealisten is een samenwerking van 3 bedrijven. Kim & Co, architect en ontwerpbureau. Die zitten dan wel inpandig bij Dat Zit, horeca en projectmeubilair. Ja. En Peter en dat is voor jou, hè? Dat Zit, ja. En dan hebben we nog Peter Klaassen, Timmerwerk en IJsstein. En samen met z'n drieën maken we in de dienstverlening, de sector, alles wat de klant eigenlijk wil, van begin tot het einde, ontwerp. Dus het hele totaalpakket, jullie kunnen het helemaal allemaal leveren. Want ja, het zijn drie specialisten dus die eigenlijk ieder hun eigen expertise inbrengen. Maar hoe gaat dat nou in zijn werk? Wat is de filosofie achter jullie concept? Ja, de filosofie is eigenlijk ontstaan uit de vraag in de markt. We zijn op het moment voornamelijk bezig in horecaprojecten. Daarin zie je dat als een ondernemer wil gaan verbouwen, er natuurlijk heel veel bij komt kijken. Waar begin ik? Hoe wil ik mijn uitstraling eruit hebben zien? Maar niet alleen dat. Er moeten leidingen verlegd worden, er moet een muur geverfd worden, een plafonnetje verlegd, de bar moet gemaakt worden. En ja, er komt zoveel bij kijken. En daar hebben wij eigenlijk, die vragen kregen wij als 3 bedrijven eigenlijk zelf. En dus hebben we onze krachten gebundeld, waardoor wij nu eigenlijk een ondernemer compleet kunnen ontzorgen. Ja. Dus we gaan echt van het begin tot het einde gewoon turnkey het project opleveren. En alle facetten vallen onder de interieur. Ja, en waarom zijn jullie net met z'n drieën dan zo bij elkaar gekomen? Is dat toeval? Waar heb je elkaar ontmoet? Ja, dat is eigenlijk een beetje geboren in het verleden. Denk een jaar of 3 geleden kwam Kim van Kessel bij ons, interieurarchitecten. Daar hadden we net een project mee opgeleverd, Klevers IJssalons, ongetwijfeld wel bekend. Dat bedrijf waar Kim werkte, dat ging failliet. En Kim kwam bij ons en zodoende is het eigenlijk een beetje gaan groeien. Na 2 jaar kwam Cindy erbij. Cindy is een interieurstyliste. De projecten werden daardoor nog gewoon steeds mooier. En we zochten toen natuurlijk ook een partner om het te maken. Want Dat Zit is een handelsbedrijf. Hun zijn een tekenbedrijf. Ja. En ja, wie gaat het uiteindelijk daadwerkelijk uitvoeren? Daar zijn we toen in contact gekomen met Peter Klaassen, Timmerwerk en IJsstein. Martijn kennen we allemaal. Daar hebben we een goed gevoel bij. Het klikte met z'n allen en we gingen eigenlijk langzaam maar zeker steeds meer projecten doen in de omgeving Venray onder eigenlijk onze eigen naam. Maar we merkten toch al vrij snel dat we blijven toch de stoelenboer in de regio. Ja. Dus verder weg hadden we eigenlijk hele gaaf projecten, maar in een straal van 20 kilometer niet. En zodoende zijn die krachten eigenlijk gebundeld en is langzaam eigenlijk gegroeid tot we op het punt kwamen van we gaan de naam veranderen. We gaan het allemaal in één pot gooien. Ja, en daar is dan uitgekomen de interieurrealisten. Maar zijn jullie dan nu ook echt één bedrijf of bestaan de losse bedrijven nog steeds op zichzelf? Ja, losse bedrijven bestaan inderdaad nog steeds op zichzelf. Maar wie moet ik dan benaderen als ik de interieurrealisten wil bereiken? Dat is even 8, 53, 14, 14. Dus daar heb je wel één telefoonnummer voor. En, We hebben 1 telefoonnummer, 1 website, 1 Facebookpagina onder de naam van interieurrealisten. Ook van ieder zit inpandig bij ons op het Keizersveld 52 iemand op kantoor. Kijk, dus iedereen kan... Vanaf nu kunnen we jullie telefonisch bereiken. Nou, jullie zitten op Facebook en we weten ook nog welk adres. Nou, dus dat moet helemaal goed komen. Jullie hebben onlangs ook nog op de Food en Inspiratiebeurs in de evenementenhal gestaan. Dat was voor de eerste keer volgens mij dat jullie jezelf gepresenteerd hebben. Hoe waren de reacties daar? Ja, die waren eigenlijk heel erg lovend. De klanten waren verrast, de bezoekers. We hadden daar inderdaad een hele andere stand neergezet. We wilden natuurlijk uitspringen. Je gaat toch conceptmatig denken en dat wil je zo overbrengen. Dus we hadden inderdaad een concept uitgedacht. Helemaal aangekleed met mooie wandafbeeldingen die je heden ten dagen heel erg ziet. Hippe lampen, een leuk barretje erin en de tafel gezellig aangekleed. En
Ja, dus het sprak er heel erg uit. En nou, we zijn eigenlijk heel tevreden, want we hebben er een paar hele leuke leads aan overgehouden waar we op dit moment druk mee bezig zijn. Dus ja, ook al was het op zich een hele kleine beurs, een stuk kleiner dan vorig jaar helaas. En ziet het er nou uit dat die volgend jaar ook niet terugkomt, zijn wij eigenlijk als de interieurrealisten heel erg tevreden over de beurs. Ja. Dus het begin is goed, zullen we zeggen. Ja. Het was de food- en inspiratiebeurs, dus ik denk aan horeca. Is dat ook de enige sector waar jullie dan aan leveren, de horeca? Horeca is wel de grootste sector waar we aan leveren, maar we zitten bijvoorbeeld ook vrij veel in de zorg. Sportkantines. Het is een dienstverlening. Kantines van bedrijven. Kort gezegd, eigenlijk alle... Ja, eigenlijk doen we alles. Dus eigenlijk maakt jullie helemaal niet uit. Iedereen die een mooi interieur wil voor zijn of haar bedrijf of instelling kan gewoon bij jullie aankloppen. Ja, die mag behalve particulieren. Behalve want dat is ook heel bewust? Dat doet Kim & Co. Dat zit bij Kim & Co. Ja, inderdaad. En de interieurrealisten, ik stel de vraag regelmatig, waar staan jullie over 5 jaar? Daar hebben we net over zitten lachen, over 3 jaar. In principe willen we gewoon, het begint mee gewoon leuk, gezellig, hard werken, mooie projecten realiseren. Over 5 jaar, waar staan we over 5 jaar? Over 5 jaar hebben we in Venray en omgeving een paar mooie projecten gerealiseerd waar we heel erg trots op zijn. En zullen we er inderdaad weer een paar bij doen. Maar het is niet zo dat we zeggen we willen gigantisch gaan groeien. We zijn een leuke club van 3 bedrijven die de krachten gebundeld hebben. En we willen ook onze andere core business natuurlijk goed blijven bemannen en goed blijven behappen. Dus nee, we hebben niet de ambities om over zoveel jaren zoveel keer groter te zijn, maar het gaat vooral vol passie en met heel veel plezier. Maar volgens mij lukt dat met deze club heel aardig om jullie mooie beroep uit te voeren samen met elkaar. Gaan we zeker doen. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Bedankt.